Hoi, ik ben Theodorus Johannes en ik maak community dressing. De afgelopen jaren heb je mij leren kennen als Thijs, maar die naam gebruik ik niet meer. Mijn roepnaam is nu Theodor. Community dressing wordt ondersteund door de Nederlandse Kostuumvereniging, het Zuiderzeemuseum en het VSB-fonds. Community dressing zou niet compleet zijn als we langs de voormalige Zuiderzee niet ook een bezoek zouden brengen aan Hindelopen. Deze oude Friese havenplaats kent een heel eigen identiteit. De streekdracht van Hindelopen steekt dan ook tamelijk af van de rest van de Friese streekdrachten. Hindelopen, of Hielpen in het Fries, heeft onder andere door haar streekdracht ook te maken gehad met de handel die de VOC, de Verenigde Oost-Indische Compagnie, dreef in Zuid-Azië. Dat en meer gaan we ontdekken in deze aflevering van Community Dressing. Naast Engels en Nederlands is deze film ook vertaald in het Hielpers. De bevolking van Hindelopen heeft haar eigen spreektaal. Het lijkt me dan ook op zijn plaats dat we deze film op die manier een Hindeloper karakter geven. Laten we beginnen met wat geografische informatie. Hindelopen is een kleine havenstad in het zuidwesten van Friesland en telt ongeveer 800 inwoners. Naast haar streekdracht staat de plaats bekend om haar schilderwerken in meubilair, haar eigen taal en de schilderachtigheid van de stad zelf. Het Hindelopen waar wij naar gaan kijken is wat dichter bevolkt, met ongeveer 2300 inwoners. Maar daarvoor gaan we terug in de tijd naar ongeveer het midden van de 17e en 18e eeuw. Voor deze aflevering ben ik dus wat verder teruggegaan in de geschiedenis. Het zal in mijn liefde voor kleurrijke print dan ook geen verrassing zijn waarom. Holy wow! Dit zijn Hindeloper kledingstukken gemaakt van katoen dat geverfd is in de sitstechniek. Kortweg heet deze stof sits of chintz in het Engels. Deze stof vierde van ongeveer 1670 tot 1750 haar hoogtijdagen in de mode. Het was voor die tijd een heel kostbare stof, omdat ze geïmporteerd moest worden uit India, maar vooral omdat het productieproces een heel precies werkje was dat veel tijd in beslag nam. Sits is een oorspronkelijk met de hand beschilderde, geglansde fijne katoen uit India. Met behulp van een kalam, een soort penseel, wordt er met natuurlijke was en bijtsen een patroon getekend. Doordat de stof meerdere malen in de bijts gezet wordt en gedompeld wordt in verschillende kleuren verfbaden, ontstaat een patroon van vaak exotische bloemen in de stof. Sits werd met name in de oostkust van India vervaardigd. De goedkopere sitsen bestonden geheel of gedeeltelijk uit blokdrukprint. Handgeschilderde sits was het duurst. Voor de tijd waarin sits naar Nederland kwam, was de stof katoen nog heel nieuw. Waar men vroeger vooral wol, linnen en bij uitzondering zijde in haar kleding gebruikte, betekende de fijne katoen uit India een revolutie. De stof was fijn geweven, hij was kleurvast en wasbaar. Sits heeft bovendien de kwaliteit dat de werkbare chemicaliën in de plantaardige verf de stof in staat stelt om er na een paar eeuwen nog steeds als nieuw uit te zien. Wanneer de katoen met mirobalan en buffelmelk voorbereid was, was de stof klaar om beschilderd te worden. De zwarte en rode basis waarmee de tekening wordt opgezet, wordt gemaakt met een vloeistof die een combinatie van ijzervijzel in gegist rijstwater of palmsuiker is. Vervolgens wordt de stof met een bijts en een was ingekleurd op de plaatsen die juist wel of niet gekleurd dienden te worden. Dit heet reserveverving. Rood werd geverfd in meekrap, blauw werd geverfd in indigo, groen werd verkregen door over te verven met geel door middel van kurkuma. Telkens als de kleur in de stof was opgenomen, waste en kookte men de stof schoon en liet haar een nacht rusten in een oplossing van schapenmest, om overdag in de zon te laten bleken. Iedere keer een nieuwe kleur verfpad betekende ook dat de stof opnieuw moest worden voorbereid. Het hele proces wordt dus een aantal keer herhaald. Iemand die alles weet en een leven gespendeerd heeft tussen de Indische sitsen in Friesland is Gineke Arnolly, voormalig conservator mode en textiel in het Fries Museum. Sits, katoen in bloei, was de laatste tentoonstelling die ze maakte voor het Fries Museum. Het gelijknamige boek bij de tentoonstelling vat ruim 20 jaar kennis in vogelvlucht samen. Wat maakt een sit een sit? Wanneer is iets een sit? Wanneer is het bijvoorbeeld geen sit? Wanneer is iets een sit? Ten eerste gaat het om beschilderde of bedrukte katoenen stof.
Hè? Dus een fijn geweven, gewoon even binding geweven katoenen stof. En een echte sits, die is niet bedrukt met kleurstof, maar die is bedrukt of beschilderd met bijtsen. En die bijtsen zorgen ervoor dat de kleurstoffen zich hechten aan de vezel. Dat betekent dat een patroon wordt geschilderd met ijzerbijts of aluinbijts. En dat je bijvoorbeeld, als je met beide schildert en je doet het in een meekrap verfpad, dat er dan 2 kleuren uit hetzelfde verfpad komen. Komt zwart en rood komt eruit. Dat maakt het natuurlijk op zich al heel bijzonder. En daarna wordt er met verschillende verfbaden geverfd. En na afloop, als er dus een prachtig bloempatroon over het algemeen is ontstaan, dan wordt de stof geglanst. Chintz is nog steeds glanzende stof. Sitzpapier is ook glimmend papier aan één kant. Fel gekleurd, gewoon rood, geel, groen. Dus het is een combinatie van veelkleurig katoenen materiaal, vaak met bloempatronen, en glanzend gemaakt. Dat is de echte sits. En hier was voor het eerst hele soepele stof, die betaalbaar was, toch, vergeleken bij zijde. En die verbleekte niet, die verflenste niet en het breekt niet. Nou, en je kan het wassen. Dus toen was het echt magisch dat je opeens zo'n kleurrijke stof had. Eigenlijk een kleine revolutie. Absoluut, een grote revolutie. Kijk, de sitsen waren natuurlijk opeens veelkleurige, glanzende stof. Die konden daarmee wedijveren met zijde, maar waren wel een stuk goedkoper. Dus mode als begrip werd gewoon veel breder verspreid. Het is niet alleen maar de toplaag die mode kon dragen, maar gewone mensen konden ook mode dragen. Dus het heeft gewoon heel veel invloed gehad op de ontwikkeling van mode als veranderend verschijnsel. Wauw. Sits komt vooral naar voren als het pronkstuk. Dus in Marken heb je het baafje natuurlijk. Je hebt de kraplap in Bunschoten-Spakenburg. Kijk, hinderlopen is echt wel heel erg iets anders. Het gebruik van sits is heel kenmerkend voor hinderlopen. Ja, nou ja, goed, de hinderlopen is met Marken qua vormgeving een van de oudste drachten van Nederland. De basisvormen komen echt uit de 16e eeuw met een rijglijf en een slanke, openvallende jas met lange mouwen. Dat vind je echt aan het eind van de 16e eeuw overal in Europa wel. Maar in de 18e eeuw is men die overjas van sits gaan maken. Omdat de vrouwen uit hinderlopen, die gingen regelmatig naar Amsterdam. Want hun mannen die zaten vooral op de zondvaart, dus naar de Baltische Staten toe. En de schepen van de hinderlopers die lagen in Amsterdam, want de zee voor hinderlopen was gewoon te ondiep. Daar konden die grote zeeschepen niet ankeren. Dus tegen de tijd dat die mannen weer thuis kwamen van hun handelsvaart en hun beurzen gespekt waren, gingen die vrouwen ook naar Amsterdam. En dan kochten ze natuurlijk, want dat was de marktplaats voor alles wat de VOC aanvoerde. En daar kochten die vrouwen dus al die verschillende sitsen. En daarbij ook de geruite stoffen, de bontjes die ook in India werden gemaakt. De streekdracht van hinderlopen is uniek in Friesland. Ze steekt behoorlijk af tegen de rest van de Friese drachten. Ze heeft symbolische tradities op speciale dagen, zoals Pinksteren of bij een huwelijk. En ze telt maar liefst 7 verschillende stadia van rouw. Riekje, Henny en Marcella zijn lid van de historische dansgroep Aalt Hielpe, de oudste klederdrachtgroep van Nederland, en zullen laten zien hoe zij zich aankleden. Zoals we inmiddels ook bij de meeste andere drachten hebben gezien, draagt de vrouw in haar dracht, afhankelijk van het weer en jaargetijde, 3 of meer onderrokken gemaakt van wol, laken of baai. Ze draagt een jakje dat onderst oerlof heet, ofwel een onderhemdrok. De dames van de dansgroep dragen hier een t-shirt. Tijdens het dansen draagt dat wat minder zwaar. Daaroverheen wordt een zwartwollen rijglijf gedragen, de oerlof, met een vetersluiting aan de voorkant, en ze speelt net daaronder een geruite voorspeldoek op, een voorpoldoek. Dan volgt de bovenste rok, de skorte, een rok van een zwarte wol die aan de achterkant is aangerimpeld. Hier zit het gewicht, eigenlijk. Nou valt mij meteen op dat deze rokken ook meteen heel erg zwierig zijn. Ja, dat begint meteen te waaien, ja. Eigenlijk danst het gewoon meteen met je mee. Ja, klopt. Dat is leuk als ik dan de anderen zie, dat ik dat zo zwierig zie gaan. Ja, dat is mooi. Maar dat heeft deze inderdaad. Is dat altijd zo geweest? Of is dat puur omdat jullie een dansgroep zijn? Nee, die rokken zijn altijd zo. Oké, het is altijd echt zo wijd. Ja. Wauw. Je hebt 2 banen breed stof om je heen nu.
Oké. En het meeste zit hier. Dus zeg maar een halve baan heb je voor. En een anderhalve baan van de breedte stof zit je eigenlijk op je... En een baan, dan bedoel je... Even kijken, dat De breedte van de stof van een ja, 40, het is 3 meter stof wat je om je heen... Ja. Jeetje mina. En dat 3 keer, hè? Soms is het best wel eens dat wij zeggen van nou even zo zitten, even... Het isoleert ook alweer eens Het is, ja. Ja, ja. Het is wel lekker. Ja, maar in de zomer soms ook wel dat je denkt van nou het is inderdaad wel warm, daar Ja. niet van, maar ergens isoleert het ook wel weer wat. Ja, klopt. Daarna volgt de muts die uit een aantal onderdelen bestaat en waaraan wij herkennen of de vrouw getrouwd of ongetrouwd is. Ze begint bij een wit linnen ondermuts en een aantal linten waaraan de haarstukjes en de gouden of zilveren voorhoofdnaald bevestigd zijn. Een getrouwde vrouw droeg daarbovenop een laken huidje, Auw. Oh. waar de gesteven zonnedoek overheen ging. Grapje. Sadist Oh, nou, zeg dat. Zeker spelde klem. Oh, zit. Was toen maar weer de muts in het verbod. Oh, zo dood. Was de vrouw ongehuwd, dan droeg ze een geruite ondermuts in de plaats van het huidje. Echt zusjes. Ja, maar Ja. dat er gaat heb je niet te goed zitten. Ja, Dus we hetzelfde. hebben heel veel hetzelfde. Ja. Over haar kleding heen komt het meest bekende en bijzondere kledingstuk van de hinderloper vrouwendracht, de wendke. Dit was een lange getailleerde jas, gemaakt van sits. De jas is gevoerd en afgezet met langetband. Door de kleur van het dessin die de vrouw in haar wendke droeg, was in 1 oogopslag zichtbaar in welke staat van rouw ze was. Hoe meer blauw of zwart ze droeg, hoe dieper ze in rouw was. De korte variant op deze jas had de naam kassekijntje. Deze werd vooral in de zomer gedragen. Het dragen van de sitse wendke of kassekijntje werd gecombineerd met verschillende, maar toch bijpassende ruiten, die je zowel zag in de voorspeldoek, het schort, de halsdoek en de hoofdtooi. De ruiten kwamen met kleuren overeen, maar waren nooit exact dezelfde ruit. Dit vind ik altijd het lastigste van alles. Wat? Nou, hij moet in 1 keer goed en anders dan wil ik Ja, niet. precies. Zo. Ja, dat doe ik ook. En dan ietsje korter doen. Ja, En dan kun je hem altijd laten uitvallen. ja. Klinkt heel makkelijk. Ik heb altijd ruzie mee. De punten van haar geruite halsdoek droeg een getrouwde vrouw overigens aan de linkerkant, alsof haar hart bezet was, terwijl een ongehuwde vrouw deze juist rechts droeg. En tot slot had een getrouwde vrouw altijd een prak, wat staat voor praktisch spul, en een beugeltas aan haar middel bevestigd. Als baas van het gezin droeg zij het huishoudgeld bij zich. Liep ze met spullen over straat, dan zou ze ook altijd haar butte bij zich hebben. Een ovale kistje dat functioneert als een handtas. Kleurrijk beschilderd in hinderloper schilderstijl. Precies. Eigenlijk met de bril hebben we nog. Oeh, ja wie? Jullie horen bij de oudste klederdrachtgroep van heel Nederland. Dat je draagt echt geschiedenis. Ja. Ja, Ja. dat is wel zo. Maar voelt het dan ook heel monumentaal? Nee. Nee, want we maken het ook zelf. Dus mijn moeder zegt altijd, ze moeten het zelf maken. Nou, mijn moeder en ik knippen het dan. En dan gaan we op avonden dat ze het zelf proberen te naaien. Ook al kunnen ze eigenlijk niet naaien, maar zo doen ze. Dan heb je veel meer gevoel erbij. Ben je ook zuinig Dan op heb je je er kleding. en een op je binding spullen. mee. Ja. Ja, ja. Dit wordt allemaal met de hand erop gezet. Alle beduren wordt met de hand gedaan. En de Voering rokken wordt met de hand bijvoorbeeld. ingezet. Ja, de rokken dan de onderste rand met de naaimachine, want je danst toch, dus dat moet goed stevig zitten. Ja. Dus dan, Anders hangt de halve Precies. zomer weer Dus uit. het is ook, het is een beetje een mix tussen wel praktisch blijven, maar zoveel mogelijk het oude in ere houden, Ja. denk ik. Ja. Dat, Ja. Wat maakt een hinderloper een hinderloper? Poeh, dat is een goeie. Ja, dat is een flinke vraag hoor. Nou. Ja, Hey. nee, dat zou ik ook niet durven zeggen. Het hinderlopers praten, denk ik dan. Maar Ja, de taal, en De de, taal, cultuur, ja. de kleding, Ja, de maar- schilderkunst. Ja. Dat. Maar, Maar qua qua persoon? karakter of Nee. hoe je een hinderloper zou omschrijven? Handelsmensen, dat wel, denk ik. ja, ja, ja. De hinderlopers hebben wel heel erg hun eigen ding gedaan naast wat algemeen de Friese dracht was. Ja. Enig idee hoe dat kwam? Nou, Waren ze voor gewoon een heel deel. eigenzinnig? Of?
misschien ook wel, maar ze woonden ook wel echt op het randje van Friesland, daar aan de Zuiderzee. Als je naar oude kaarten kijkt, dan is het achterland eigenlijk alleen maar via water te bereiken. Want er zaten allemaal meertjes die nu ingepolderd zijn. Dus ze waren ook behoorlijk geïsoleerd. Alleen 's winters kon je gewoon over het ijs makkelijk overal komen. En ze waren ook wel een beetje eigenzinnig, denk ik. En doordat je een bevolking had waarvan de mannen 's zomers gewoon eigenlijk altijd weg waren, hebben vrouwen, zeg maar, hun eigen ding gedaan. En kennelijk vonden ze dat met elkaar gewoon leuk en prettig om te doen. Ja. Ik zie nu echt voor me dat het als een soort van pubermeisjes, dat ze met elkaar, weet je, ik bedoel, de mannen zijn weg, dus wij gaan ons eigen ding doen. Hoe fantastisch. Ja, natuurlijk. En ze moesten natuurlijk gewoon ook in leven blijven. Dus ze hadden ook gewoon hun eigen winkeltjes en zo, wat dan ook. Ja. En die kledingstukken zijn daar ook gemaakt. Dus ja. Ja, kijk, wat bij mij een beetje de aanname is ontstaan, is dat omdat zij dan zoveel Sitsen kochten, waren zij dan min of meer de rijkste vrouwen van Nederland of van Friesland? Of? Want breed heeft laat breed hangen. Hè? Nou ja, dus ze waren redelijk welgesteld. Maar in de rest van Friesland droeg men natuurlijk wel een gouden oorijzer en zo. En heel veel kostbare kant. Dus daar zit de rijkdom op een andere manier ook in het kostuum. Dus ik wil niet zeggen dat de hinderlopers daarmee rijker waren dan de rest van Friesland. Nee. En de Friezen waren in de 17e, 18e eeuw behoorlijk rijk. Die rijkdom zat vooral in de handel op de Oostzeevaart. Daar zit de rijkdom. Maar van Nederland hoor, daar is de rijkdom van Nederland ook vooral van aangekomen. Meer dan van de VOC. Ja. Wauw. Met de komst van Sits in West-Europa gaan er in Nederland katoendrukkerijen aan de slag met het bedrukken van katoenen stoffen, om zo een geïmiteerde versie van de zeer gewilde Sitsen te produceren. Echter zijn onze Nederlandse handen niet bekwaam genoeg om een Sits te schilderen zoals men dat in India deed. Men produceerde in plaats daarvan met de blokdruktechniek. Grote invoer van Sits komt zo rond 1670 op gang. En omdat er in die tijd al weverijen werkzaam zijn, openen in die tijd ook een aantal katoendrukkerijen in Nederland. Nu wil het toeval dat anno 2020 er een nieuwe katoendrukkerij opent op een plek waar dat 3,5 eeuw geleden ook al gebeurde. Namelijk hier, in Amersfoort. Hier achter mij ga ik mijn eigen katoen bedrukken onder begeleiding van Nathalie Cassé. Zij is collectioneur en expert in handbedrukte textiel. Haar kennis reikt tot ver in zowel de Nederlandse als niet-Nederlandse geschiedenis over textieldruk. We werken hier met textielverven. En voordat je op je stof gaat drukken, ga je eerst leren drukken op papier. Daar gebruik ik proefpapier voor. Als ik gewoon zo verf op, ik pak deze nu, hè, wil je daarmee beginnen? Ja, bijvoorbeeld. Ja? Als ik het zo op het drukblok doe, komt het overal tussen. Ja. Ja? Dus als je verf gaat aanbrengen, dan probeer je het eerst even uit. Je alleen niet duwen, want dan zuigt het in de spons en verlies je veel verf mee. Tap je het zachtjes op je drukblok. Dan druk ik zoveel mogelijk met 2 handen. Dus 2 handen steunen, omdat je dan de meeste controle hebt. Als je later kleur in kleur wil gaan drukken. Je doet even na hoor, dat ik het even gewoon even met een droge stempel dan maar eventjes. Maar, ja. Als je kleur in kleur wil gaan drukken, wil je precies kunnen drukken. Dus je zorgt dat je controle hebt. Rechts is vooral voor het neerzetten en links kan ik nog sturen. Dan zet ik hem rustig neer. Duw hem aan. Haal mijn papier of mijn stof tegen en haal hem er schuin af. Als ik hem recht omhoog haal, trek ik mijn stof mee. Ah, ja, dus even schuin afhalen. Dus echt zo in de plaats van dit. Wel gelijk optillen, hè? Dus niet laten staan, dan flip je en dan geef je een veeg aan. En dan heb je 1 heldere print. Omdat ik wil gaan drukken met een eigen ontwerp, heb ik gekeken naar een historisch kledingstuk, gedragen in Friesland, om mijn eigen stempel te ontwerpen. Aan de hand van dat ontwerp heeft Nathalie een traditionele houtsnijder in India gevraagd deze ontwerpen tot houten stempels te maken. Ja. Deze stempels blijven beschikbaar bij Nathalie. Dus mocht jij zelf met je eigen project willen komen, dan kun je natuurlijk op aanvraag komen drukken met mijn stempels.
dat mag ook wel. Ja, hij is echt... Straks zul je zien hoe ik mijn drukwerk heb verwerkt tot een draagbaar, op sits geïnspireerd kamerjasje. Eerst gaan we zien wat de rol van de man was in hinderlopen. In de tijd van de 17e en 18e eeuw vierde de Verenigde Oost-Indische Compagnie, de VOC, haar hoogtijdagen. De mannen van hinderlopen waren 8 maanden gedurende de lente en zomer werkzaam in de Oostzeevaart. Ze voeren dan van Amsterdam naar Sint-Petersburg in Rusland en dreven onderweg in de tussengelegen havenplaatsen hun handel voornamelijk in hout. De hinderloperman was in die tijd gekleed in een kostuum dat vrijwel gelijk was aan dat van het reguliere schippersvolk. Het bestond uit een 17e-eeuws linnen hemd waarvan enkel de kraag zichtbaar is, die hij droeg met zilveren of gouden keelknopen in zijn hals. Hij draagt een korte wollen kuitbroek met een klep, zwarte wollen jas met veel knopen, gebreide kousen, lage schoenen met gesp en een driekantige steek. Was de man echter in pronkdracht, dan droeg hij een iets getailleerd vest van zijde damast, woldamast of sits. Dit heet een wolhemd. Ook draagt de man een wit batist of linnen omslagdoek die hij knoopt aan de voorkant en wegstopt in de open oksels van zijn vest. Het wolhemd sloopt aan de voorkant met een rij knopen dat aan de achterkant aan elkaar is vastgemaakt en dus niet aan het kledingstuk zelf vastzit. Zo had je 1 set knopen dat je op meerdere vesten kon gebruiken. De knopen die nu als Zeeuwse knopen bekend staan, werden ook in hinderlopen gedragen. Sitsen en Indische textiel werden in de 17e eeuw een internationaal ruilmiddel. Je moet je voorstellen dat schepen die vanuit Amsterdam naar het voormalige Indië voeren, helemaal langs de kusten van Europa en Afrika naar Azië vaarden. Men was maanden onderweg en zowel op de heen- als terugreis dreef men handel door bij verschillende handelsplaatsen aan te meren. Men betaalde op allerlei handelsplaatsen met sitsen. Zo werd sits een internationaal ruilmiddel, strekkend van Japan tot Groot-Brittannië. Om meer te leren over de rol van sits in onze handelsgeschiedenis ga ik praten met Jos Gommans, hoogleraar aan het Instituut voor Geschiedenis aan de Universiteit van Leiden. Gedurende heel zijn carrière bestudeerde en publiceerde hij over de invloed van de VOC, waaronder in boeken als Het Grote Atlas van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Nou, in zijn algemeenheid sits, maar meer in zijn algemeenheid katoen. Textiel heeft een enorm grote rol gespeeld voor de VOC. Voor de VOC was katoen van wezensbelang, omdat ze daarmee eigenlijk toegang konden krijgen tot de handel in Azië. Dus de Europeanen hadden al ten tijde van Vasco da Gama de route naar de Indische Oceaan ontdekt via de Kaap de Goede Hoop. Dus men voer met schepen, vaarde men, moet ik zeggen, van de westkust langs de Kaap de Indische Oceaan in. En wat dan? Daar werd de VOC geconfronteerd met een zeer dynamische, bloeiende handelswereld. En daar moest men in opereren. En de manier waarop men daarin kon opereren was eigenlijk dankzij de katoen en dankzij vooral de textiel uit India. Dus de textiel uit India betekende eigenlijk dat men daarmee toegang kreeg tot de specerijenhandel. Met vooral Zuidoost-Azië, wat later Indonesië is geworden. En ook met de handel op China en Japan. En dat was dus voor de VOC van wezenlijk belang, want dat betekende ook dat ze minder edelmetalen uit de nieuwe wereld, goud en zilver, naar Azië hoefden te slepen. Dus ze konden eigenlijk met textiel overal in Azië aankloppen. En werden ze met open armen binnengehaald, zou je kunnen zeggen. Werd het dan eigenlijk een soort universeler product dan misschien een edelmetaal werd? Nee, vergelijkbaar. Dus er was altijd enorme honger naar zilver en goud. In India, zeker ook in China. Maar textiel was een belangrijk alternatief. Dus de VOC kon proberen met die textiel. Er bestonden al zeer lang bestaande markten voor textiel in Noord-Java, op Japan en ook in China. Dus je kon gewoon het beste op die manier zeg maar daar binnendringen. Met sits werd dus ook betaald. Het werd gebruikt als valuta. Maar wat kocht men met sits? Wat kon je daarmee kopen? Alles? Ik bedoel, als het vrijwel alles. Ik denk dat wel vrijwel alles kon je met textiel kopen. Dus natuurlijk, textiel is minder dan een munt gestandaardiseerd. Dus je hebt wel kennis van zaken nodig om de waarde van textiel te kunnen inschatten. Maar je kon met textiel eigenlijk alles kopen. Met name ook juist in Zuidoost-Azië. Dus het was ook een hele gemakkelijke manier voor de VOC om op die manier invloed te kopen. En ook een belangrijke plek in die markt te krijgen, zou je kunnen zeggen. Je zou nog wel kunnen zeggen, natuurlijk, omdat het een betaalmiddel was,
textiel werd gebruikt voor het kopen van specerijen, maar het zal ook gebruikt zijn voor de koop van slaven. En dan heb je toch wel dan zit er toch wel een zwart randje aan. Maar goed, dus, maar in zijn algemeenheid zou ik zeggen, de manier waarop sitsen worden geproduceerd, dat is eigenlijk gewoon een vrije markt. Over die slavernij, dat is natuurlijk wel van belang nog, is dat textiel uit India wel degelijk werd gebruikt voor de aankoop van slaven, slaafgemaakten in Afrika, die weer werden gebruikt voor de productie op de plantages, zowel van tabak, suiker, maar ook eigenlijk weer katoen. Dus het is, die Indiase textiel is niet alleen voor Azië van belang geweest, maar ook de wat eenvoudigere soorten. De Chinese stoffen werden eigenlijk massaal ingezet voor de handel op West-Afrika, ook weer via Amsterdam, zodat Amsterdam eigenlijk niet weer edelmetalen hoefde in te zetten, want Nederland wist ook niet zo goed wat ze moesten gebruiken in Afrika om die slaven te kopen. En dat was ook weer handig dat ze dus weer die eenvoudigere textiel konden inzetten. Dus nogmaals geen sitsen, hoewel ook wel af en toe sitsen denk ik. Ik denk dat sitsen ook daar werden gebruikt voor. Maar ook dat is onderzoek wat nog een beetje in de kinderschoenen staat. Dat zou best wel interessant zijn om juist naar die Indiase handel met Afrika te gaan letten. En dat is eigenlijk heel weinig gedaan. Ja. Ja, ik heb het vermoeden dat, althans waar ik het vandaan heb, is gewoon ook maar uit de volksmond zou ik maar zeggen, dat door middel van sitsen en andere bedrukte textiel uit India, dat daar de West-Afrikaanse markt mee werd klaargestoomd om daar nu nog steeds, wat we nu African print noemen, maar de Flisco's en dergelijke. Ja, nou dat is toch een beetje de suggestie. Het is nog niet echt hard gemaakt. Nee. Maar ik denk dat het een hele goede is. Om eens te onderzoeken. Ik denk wel dat best wel zou kunnen. Wat voor effect heeft die handel van toen voor gevolgen voor de wereld waarin wij nu leven? Is dat voelbaar of is dat direct of indirect, bedoel ik dan al? Ja, ik denk op verschillende manieren. Daar kan je heel veel verschillende antwoorden op geven. Maar punt 1 is het zo dat die textiel in Nederland in de 17e eeuw, en daarna ook in Europa en in Frankrijk, een enorme impact heeft gehad op de middenklasse. En op de consumptiepatronen van die middenklasse. En we leven natuurlijk in een consumptiemaatschappij. En er zijn historici die zeggen echt van, nou ja, kijk nou naar de 17e eeuw, kijk nou naar die opbloeiende mondiale handel, die koloniale handel. En dan wijzen ze niet speciaal op specerijen, maar dan wijzen ze speciaal op textiel. Dat mensen heel gevoelig worden voor mode. En dat ook in het dagelijkse leven een rol laten spelen. Later komen daar producten bij als koffie, thee. En onze wereld is natuurlijk ondenkbaar zonder de industriële revolutie waar ik het nu over heb. Dus in die zin heeft er is het van enorm belang geweest, zou je kunnen zeggen. Dus eigenlijk vanuit dat consumentisme, vanuit die consumptiesamenleving na de industriële revolutie is textiel van enorm groot gewicht geweest eigenlijk. Ja. Eigenlijk zou je het verhaal moeten vervolgen, want die industriële revolutie is natuurlijk niet opgehouden in Engeland. In zekere zin zie je natuurlijk in een latere periode, iedereen wil nog steeds de laatste mode volgen. Wil nog steeds zo goedkoop mogelijk textiel kopen. Dat kan tegenwoordig ook niet meer in Engeland. Dat kan ook niet in Nederland. Dus waar gebeurt dat wel? Nou, in de landen misschien waar oorspronkelijk die textiel ook vandaan kwam. Hè? Dus weer terug naar de 17e eeuw. Je kan nog veel verder teruggaan. Dus in de lage lonenlanden, waar natuurlijk de arbeidsomstandigheden abominabel zijn en waar gewoon mensen totaal worden geëxploiteerd op een manier waar de textielwerker van de 17e eeuw zich niet in zou herkennen. Dus het gaat er eigenlijk niet op vooruit, vrees ik. En krijg je dus eigenlijk nu onder toch wel hele slechte condities worden wij opnieuw weer in onze behoeften voorzien, zou je kunnen zeggen. Wij in het Westen. Tadaa! De kwaliteit van sitsen katoen heeft dus voor twee grote kenteringen gezorgd. Aan de ene kant heeft het mode bereikbaar gemaakt voor de middenklasse en aan de andere kant heeft het een grote economische stroming op gang gebracht. Katoen werd zo populair dat tijdens de industriële revolutie van de 18e eeuw er in grote delen van Noord- en Zuid-Amerika, in Afrika en Zuid-Azië mensen grootschalig onderdrukt werden of zelfs tot slaaf werden gemaakt. Is het uitbesteden van het maken van onze kleding in lage lonenlanden dan misschien een overblijfsel van wat in de industriële revolutie begonnen is? Het is wel zo dat in die 17e, 18e eeuw ontstaat een mondiale, nog meer dan ooit tevoren, ontstaat er een mondiale handel
in sitsen en in Indiase textiel. En daar hebben we nog steeds mee te maken. Maar dat het uiteindelijk nu weer teruggaat naar India, dat is niet een mooi geschenk van het Westen. Want dan zouden ze het op een andere manier moeten organiseren. Dan zouden wij eigenlijk ook wat moeten doen aan de arbeidsvoorwaarden die daar bestaan. Sterker nog, wij profiteren alleen maar van goedkope kleding. En we maken ons eigenlijk helemaal geen zorgen over de situatie daar. Of ja, te weinig, laat ik het zo zeggen. En als je het over puur en alleen over textiel hebt, zou ik zeggen, ja, dus de omstandigheden nu zijn misschien wel schrijnender dan toen. Want er zijn nu niet van die kleine gemeenschappen wevers die aan het onderhandelen zijn om de beste prijs te bedingen. Dus het is echt een race to the bottom. Ja, precies. Ja. En nu noem je het dan geen slavernij, maar ga eens goed kijken naar hoe de omstandigheden zijn in bepaalde fabrieken. Jij mag het een andere naam geven, maar het is zeker niet veel beter. Als je iemand in loondienst neemt voor een karig loon en je hoeft hem maar een paar maanden in dienst te nemen en daarna schop je hem de deur uit, ja, dan heb je geen slavernij, maar je hebt ook geen verantwoordelijkheid voor het welzijn van. Dus klopt. Er zit wel een dubbele kant aan. Heel dubbel. Ja. Wat er nu gebeurt is dat mensen structureel te weinig, niet eens leefbaar loon krijgen. Ik ben heel erg tegen flexibele contracten, ook op een universiteit. Je moet mensen levenszekerheid bieden. Mensen moeten verantwoordelijkheid nemen om mensen te onderhouden. Een fatsoenlijk loon geven. En wat tegenwoordig is natuurlijk door het kapitalisme in extreme vormen. Hoe korter mensen in dienst, hoe beter. Dat is natuurlijk toch ook dramatisch. Ik realiseer me eigenlijk nu pas hoeveel erger dit eigenlijk is dan... Wat erger? Met name dat stuk over verantwoordelijkheid. Ja. Dat je dan nog steeds die verantwoordelijkheid over dat mens, die identiteit, dat je daar de verantwoordelijkheid over hebt. Ja. In dit geval heb je en die verantwoordelijkheid niet en je betaalt mensen structureel te weinig. Ja. Ja. Maar we hebben betaald, dus... Ja. Nee, dus het is niet beter geworden. Absoluut. Hoe durf je, denk ik dan? Ja. Te denken dat de vrije markt oplossing heeft bedacht hiervoor, gaat ook wat ver. Dus is ook niet waar. Dus in de context begrijp je wel wat ik bedoel. Ja, maar dan begrijp ik ook hoe erg het is. Gewoon echt, ik denk, oh mijn god, ik kijk weg, want het is echt heel pijnlijk. Het is vreselijk. Ik vind het dus heel moeilijk om een enorme bek op te zetten over hoe erg het vroeger was. En vervolgens dan met de suggestie van, daar zijn we allemaal overheen. Dus dat is natuurlijk niet zo. Als je net als ik een bewuste consument wil zijn en het liefst wil bijdragen aan een betere wereld, dan snap ik dat je wel eens doordraait van alle uiteenlopende geluiden dat het modesysteem dood of ernstig vergiftigd is. Ook ik weet vaak niet wat de beste keuze is. Of ik nou eco-katoen koop, investeer in kleren van een sustainable of ethical fashion brand. Overal lijkt een luchtje aan te zitten die mij enorm in de war brengt. Niet kopen is echter vaak de meest duurzame optie. Waar we begonnen bij SITS in het hinderlopen van 300 jaar geleden, vind ik het bijzonder dat we nu hier uitkomen. Het is hoog tijd dat mode dekoloniseert. Dekolonisatie wil zeggen dat de hele structuur waarop mode geproduceerd, verkocht en gebruikt wordt, misschien helemaal moet worden ontmanteld. Dat wij in het globale noorden niet meer bepalend zullen zijn voor wat er in lage lonenlanden gebeuren moet. En dat er daarmee een einde aan systematische onderdrukking komt. Erkenning daarvoor is de eerste stap naar een vrijer leven. Uiteindelijk voor alle mensen. Ik heb toch eigenlijk elke keer dat als ik iets van klederdrachten aan het filmen ga of iets van het gewoon bekijk, dan is mijn dag automatisch goed. Dan is het meteen, ik kan weer even als het ware. Ik krijg er zoveel energie van. In de volgende aflevering van Community Dressing zijn we op bezoek in de provincie Zeeland, waar we vooral zullen gaan kijken naar de vloedgolf aan sieraden in haar streekdrachten. Mocht je willen kun je je abonneren op ons YouTube-kanaal of op onze nieuwsbrief. Tevens hebben we, nieuw op onze website, een downloadbare boekenlijst met alle literaire bronnen van Community Dressing. Het nieuwste fotoboek over de hinderloper streekdracht wordt uitgegeven door zang- en dansgroep Aalt Hielpen. Een warme aanrader. Oké, dat was hem. Op zijn hielper. Goeie!